Attentie kanaal 4, attentie kanaal 4. Is er nog iemand staande bij? Bijzonder een goedemorgen. Aan deze kant is de Porky. Attentie kanaal 4, attentie kanaal 4. Was er nog iemand stidibidi? En dat allemaal op dat mooie kanaaltje 4. Goedemorgen, hallo hallo. Nou, we zullen eens even kijken jongens. Iedereen nog op bed? Goedemorgen, hallo hallo. Kom maar eens uit. Aan deze kant is de Porky. Goeiedag. Nou, daar is hij weer dan hè. Ik zal het nog één keer proberen hè. We zullen maar even kijken. Kanaaltje 4, kanaaltje 4. Is er nog iemand staande bij? Ik zou zeggen, goedemorgen, hallo. Kom er eens even uit. Goeiedag. Aan deze kant is de Porky. Ja, goedemorgen Porky. Hier is de Camaro aan. Hey Camaro jongen, alles goed daar? Ja, het is weer mooi weer, dus alles gaat goed. Ah, blij om te horen hè, dat prachtig joh. Hey, komt dit signaaltje nog een beetje door aan die kant? Ja, volle bak hè, volle bak. Ja, mooi hè. Hoe is het met Lady Springhaan? Die is naar haar werk hè, die is naar haar werk. Ja, ik zit even met de kinderen thuis. Springhaan die moest even haar centjes weer verdienen. Ja, vandaar hè. Nou ja, als je weer thuis komt, doe dan maar even de groeten hè. Vandaar joh. Je komt hier ook best binnen hè. Een volle bak, oftewel 30 dB hè. Niks en de spraak is Q5 hè. Niks van te missen jongen. Maar ik ga weer even verder Camaro man. Ik zou zeggen bedankt voor de tokkel. En tot de volgende ronde maar weer. Ja, ik zou zeggen tot de volgende ronde. En veel plezier op die kant. Ja, oké, jij ook hè. En ik draai vandaag nog even een plaatje voor je, voor die kleine, hè, van Snappy. Ah, goeie! Hey Ronald jongen, kom je ook weer even langs joh? Ja. Kom je even spelen? Dat kan wel. Wil je even spelen joh? Ik had het orgel klaarzetten, ik denk misschien kom je nog hè dat. Oh ja. Ik zal even dat ding weer even uitzetten hè dat. Je hoort het wel hè, wordt weer allemaal gepraat op de 27 MC hè. Mooi jongen. Ronald gaat even spelen hè dat. Kunnen we ook wel even uitzenden natuurlijk hè. Ja hoor. Speel maar even een riedel hè. Een beetje. Nou jongens, komt er ook nog aan hè. Hoppata. Ra-ra-pa-ta-ra-ra-ta. Hoe vaak zit hij hem hier? Nou, 1 keer in de week. Zitten we hier wel, 1 keer in de week ja. Ik kom hier wel eens even deel voor de gezelligheid zijn, maar dat had hij wel mooi hier en dan. Ja, en dan zitten we hier wat te praten en nou hartstikke leuk joh. Nou, een stukje muziek erbij Een stukje vanzelf. muziek erbij, een frikandelletje bakken. En dan komt hij even aangelopen en dan komt hij er even bij. Dat staat hier wel op de foto's. Hartstikke leuk joh. En hoe is dit zo ontstaan? Want we sjurren hier een caravan in een hok. Ja. Nou, 1,5 jaar geleden hier komen wonen en ik zou hier dit heet waar je ook zit te zenden, dat heet een studio. De studio. Ik denk nou Porky, dat ben ik dan, de Porky man van 27 MC. Hoe gaan we dat doen? Ik denk nou, weet je wat, ik koop een caravan en die zet ik in het hok. Maar ja, die kon niet in het hok, hebben we de wielen eronder uitgehaald. En iemand, een vriend heeft geholpen om hem erin te drukken met een oude Opel Kadett. En die hebben hem zo erin geschoven. En dat was tijdelijk dit. En toen een beetje timmeren en een beetje dat doen en een zus doen. En zo is dit ontstaan. Ik denk bij mij, ik ga helemaal niet verbouwen hier. Ik laat het zo. En iedereen die hier komt, ja, die vindt het geweldig. En nou hebben we hem beide, hebben we hem een gedeelde hobby, passie mag ik wel zeggen. Wat is die hobby? 27 MC. Ja, 27 MC. Ja, een beetje Dat verslaving ben- geworden, hè? De bakkies zijn maar, hè. Zo ben ze het meest bekend, dacht ik. Ja. En hij staat bij mij 24 uur per dag aan. Bij mijn bed staat er ook een. En die staat 24 uur per dag aan. Dan als ik leg te slapen staat hij ook aan. En dan word ik wel eens geroepen s'nachts. Nou, dat is gewoon geweldig man. Het is gewoon een verslaving. En waarom is dat zo mooi? Ja, het is een praatje maken en ja, het is leuk. Het is, Ja, dat hij ook allemaal. Hij is een paar, 6, 7 jaar geleden begonnen. zoiets, ja. Nou, hij heeft ook het virus. Het mooiste aan een bakkie, dat vind ik toch wel, je weet er nooit wie je ervoor krijgt. En met een telefoon kun je iedereen wel opbellen, overal. Maar als je op een bak roept, weet je nooit wie ervoor zit. Ja, truckers. En weet je nooit wie er antwoord geeft, zeg maar. Nou Rianne, komt Jan hè, speciaal hè. Voor jou hè.
En dat in je schoolvakantie, hè? Snappie, de krokodil, hè? Ik ben Snappy, Luister maar mee, hè? de krokodil. Zo uit Egypte met mijn zonnebril. Ik kom uit een pikkerdonker ei. En toen snapte ik me vrij. Snappy. Als dan even just naar de moderne tijd en just naar de mobiele telefoontjes en just naar de social media, is dat niks voor je? Nee. Nou ja, Facebook doe ik dan wel aan, zeg maar. Mobiele telefoon heb ik niet. Dat vind ik niks. Ik hoef niet de hele dag te zien wat een ander doet. Maar op een bak is dat heel anders. Nou. En had je hem een oproep door? Is het dan meestal een man aan de andere kant of zit er wel eens een leuk vrouwtje tussen? Ja, die zijn er ook. Ja, die zijn er ook. Er zijn ook vrouwen op. Jazeker. Ja, die zijn er ook wel. Dus komt het wel eens voor dat je even zit te flirten via het bakkie? Ja, tuurlijk, hè, dat doen we, hè. Dat doen we niet anders. Ja, hartstikke leuk, toch? Ja, joh, dat... Ja. Attentie kanaal 4. Attentie kanaal 4. Is er nog iemand staan erbij? Maar klopt het dat je toch promotor bent van Heer? Ja, zeker. Dat begint al om 7:45 en iedere uur dan ga ik het herhalen, hè, dat, de heagheid en de eindtune. En hoe doet dat? Nou, dan heb ik een bakje in de slaapkamer en dan doe ik de televisie aan. En dan zet ik hem helemaal vol uit en dan druk ik de microfoon in. En dan laat ik dat horen en dan beginnen ze allemaal op dat bakje dan terug te roepen. Meh, meh. Dan heb je hem ook weer met zijn heagheid. Ja, mooi. Ja, dat doe ik al jaren. Hey, de groetjes. Bye bye. Zwaai, zwaai. Hoi, hoi.